Van de voorkant gezien zijn ze nog maar nauwelijks als auto te herkennen. Deze witte Volkswagen en zwarte Mercedes brandden in de nacht van zondag op maandag helemaal uit. Dat gebeurde in de 63ste straat van de Nijmeegse wijk Zwaneveld. Vooral het blussen van de Volkswagen Golf kostte de brandweer veel moeite. Er kwamen keer op keer opnieuw vlammen uit de wielkast. De auto's zijn uiteraard totaal los. Een auto die ernaast geparkeerd stond raakte ook beschadigd. De oorzaak van de branden is nog niet zeker, maar brandstichting kan niet worden uitgesloten. We'll be right back.